Vanavond zal mevrouw Zelfs haar nieuwe beleidsplan gaan presenteren. Geef haar een hartelijk applaus. Mevrouw Zelfs. Er is echt iets heel ergs. Mevrouw Zelfs ligt daar dood. Ze ligt daar dood. Het is echt heel erg. Ja, allemaal rustig blijven, dames en heren. Alles rustig, iedereen mag niet weg. Want de recensie komt er zo aan. Allemaal blijven zitten. Rustig. Goedenavond, dames en heren. Ik ben regisseur Steenstra. Het is mijn plicht om vanavond, als ambtenaar in functie, samen met jullie het mysterie te ontrafelen wie de moordenaar is. De afgelopen tijd is er redelijk veel gebeurd in dit hotel. Reden genoeg om mevrouw Steenstra het zwijgen op te leggen. Achter mij staan de verdachten. Mevrouw Zelfs is inderdaad dood. Ja. Maar wie zijn het eigenlijk, deze verdachten? Stel eens aan voor. Van alle aanwezigen is Belle absoluut de opvallendste. Ze houdt nu eenmaal van luxe en staat vaak in het middelpunt van belangstelling. Door haar brede interesse en haar charmante voorkomen, waaraan ze overigens veel aandacht besteedt, legt ze eenvoudig contact met onbekenden. Ze weet dat ze een graag geziene gast is in het hotel. Met enige regelmaat boekt ze een suite voor een lang weekend. Tijdens haar verblijf ontvangt ze wel eens gasten van buiten het hotel, meestal hooggeplaatste zakenmensen. De receptie zit in de lobby, waar dagelijks veel mensen voorbij komen. Als hoofd van de receptie is Benjamin een drukke, belangrijke persoonlijkheid. Hij heeft een sterke wil en ambitie om iets van het leven te maken. De afgelopen 2,5 jaar heeft hij alleen maar overgewerkt. Zijn contract is de laatste paar keer telkens opnieuw verlengd, maar niet voor onbepaalde tijd. Over een half jaar is zijn contractperiode voor de 3e keer om. Als hij nu geen vaste aanstelling krijgt, is zijn dienst verwoord ten einde. Jenny staat volledig ten dienste van anderen. Als gasten een probleem hebben, dan helpt Jenny ze. Ze is graag op de hoogte van alle laatste gebeurtenissen. Een praatje met een gast of een collega is niet alleen uit pure nieuwsgierigheid, maar zeker ook uit oprechte belangstelling. Op haar 18e ging ze werken bij het hotel. In eerste instantie verrichtte ze klein onderhoud, maar door de jaren heen heeft Jenny haar weten op te werken tot gastvrouw van het hotel. De huiselijke, familiaire sfeer is verdwenen. Daarvoor in de plaats kwam een strakke, zakelijke, minimalistische inrichting. Alles staat in teken van kwaliteit en luxe met minimale middelen. Maar zijn voorkomen is altijd tot in de puntjes verzorgd. Geen haar of een kledingstuk zit verkeerd. Hij probeert alles zo perfect mogelijk te doen en houdt zich strikt aan de regels en afspraken die hij maakt. De ruimte van de schoonheidssalon en een aantal faciliteiten huurt hij van mevrouw Zelfs. De cliëntele van Marie bestaat uit voornamelijk rijke vrouwen, moeders en dochters of vriendinnen die elkaar kennen van de golfclub. Deze vrouwen vinden het heerlijk om zich te laten verwennen. Bij binnenkomst krijgen de dames een vitamineshake van biologische groenten en fruit uit de tuin van het hotel. Daarna krijgt iedere gast een persoonlijke consulent die haar begeleidt tijdens het hele programma van ontspannende lichaamsmassages, facials, scrubs, peelings en maskers. Goed, strak en star zijn twee begrippen die sterk bij de functie van Tom horen. Aan de High Butler University of Scotland heeft hij geleerd hoe het is om zich volledig dienstbaar aan anderen op te stellen. Door duidelijke regels en een goede basis in de etikettenleer is hij een trouwdienaar voor het hotel en haar gasten. Iedere dag controleert Tom de boekingen op vaste gasten. Hij probeert er dan voor te zorgen dat hij deze gasten persoonlijk kan ontvangen. Sommige collega's vinden het allemaal wat overdreven. Nu waren er dus wel degelijk alle verdachten.
Ik leg even kort uit wat wij zo meteen gaan doen en de werkwijze waarop. Ronde 1 gaat zo meteen van start. Deze ronde kunnen jullie de personen interviewen, deze personen. De nummers op de tafels die jullie voor jullie hebben zijn de groepsnummers. Kom ook weer bij deze tafel na de ronde terug. Heel belangrijk. Wat je gaat doen is het motief proberen te achterhalen van alle verdachten. Iedere persoon heeft 1 aanwijzing. Daarnaast mag je aan elke persoon 1 gesloten vraag stellen. Maar in die 20 minuten die de eerste ronde gaat duren, mag je wel meerdere keren bij je persoon langs gaan. Maak vooral aantekeningen, want de personen, de verdachten, vertellen jullie wat en aan de hand daarvan kun je het motief vaststellen. Verzamel zoveel mogelijk aanwijzingen in 20 minuten. Gebruik papier 1, die nu is uitgedeeld en op de tafel ligt. Zometeen, mag nog heel even aandacht, zometeen, als de ronde is afgelopen, klinkt er een signaal. Dit signaal. Dat betekent dat alle deelnemers weer teruggaan naar de juiste tafel. Heel belangrijk. De personen zijn inmiddels onderweg naar hun bestemming. Daar kun je ze vinden, daar kun je ze interviewen. Ze zijn verspreid door de gehele ruimte. Stel ze de vragen en ik wens jullie heel veel succes. Vanaf nu 20 minuten, dan klinkt dit signaal weer. Tot zo. We gaan weer beginnen. Ik verzoek iedereen vriendelijk weer haar of zijn plaats op te zoeken aan de juiste gemoedstafel. De verdachten geven geen antwoorden meer op uw vraag. Volgens mij heeft één ieder zijn of haar vragen kunnen stellen aan de verdachten. Ondertussen heeft Jenny voor mij een hele belangrijke mededeling te doen. Welke nog wel eens in verband kan staan met de moord. Jenny, wat voor mededeling heb jij te doen? Jenny kreeg een tijdje terug een anoniem telefoontje voor Bella Suite 13. Tijdens het doorverbinden ging er iets mis. Dus ze kon het gesprek opvangen. Per ongeluk natuurlijk, want ze luistert nooit gesprekken af. Oh, de telefoon. Goedemiddag, u spreekt met Jenny van Hotel in de Kras en de Uil. Goedemiddag, u spreekt met Vakantiepark. Ik zou graag doorgevonden willen worden met de suite 13. Oh, dat kan. Heeft u een naam van degene die in de kamer verblijft? Nee, die weet ik zo niet. Oh, ik mag u dan niet zomaar doorverbinden, meneer. Maar het is voor zeer belangrijke zaken. Oh, nou, voor deze keer maak ik dan een uitzondering. Eén ogenblik alstublieft. Goedemiddag, je spreekt met Bella. Goedemiddag, het is Valentino. Dankzij een goede zakenrelatie heb ik kennis genomen van uw prachtige verschijning in Hotel de Kras en Uil. Helaas ken ik de naam van
jullie dat geheim houden. Maar waar belt u eigenlijk voor? Nou, ik bel waar ik voor bel. U heeft misschien tijd en zin om met mij zaken te doen. U en ik, weet u wel, mee samen? Dat kan. 's weekends ben ik in het hotel te vinden. Vrijdagavond, 20 uur, schikt dat? Ja, dat komt toevallig goed uit. Zie ik u dan in suite 13. Het telefoontje heeft Jenny een paar dagen bezig gehouden. Waarom belt een Italiaanse heer naar het hotel om een afspraak te maken met iemand die hij niet kent? Bij dit telefoontje is het niet gebleven. Een week later was Jenny de post aan het sorteren. Ze kwam toen een brief tegen, geadresseerd aan Bella. Deze brief heeft ze achtergehouden omdat het haar niet lekker zat. Dit is dus de brief waar het om gaat. Ik zal hem voor u voorlezen. Noteer het vooral. Bella, dit is je laatste waarschuwing. Binnen 24 uur wil ik de foto's. Je laatste uren zijn geteld. Dank u wel. Dit is natuurlijk zeer verdacht. Dit zou wel met de moord kunnen te maken hebben. Jenny, nogmaals bedankt. Marie, zou u alstublieft hier willen komen? Excuseer. Volgens bewakingsbeelden heb jij mevrouw Zomers rond 21:40 nog gesproken in de lobby. Waar ging dit over? Marie was al een tijdje op zoek naar mevrouw Zomers om haar te spreken. Rond 21:40 zag hij mevrouw Zomers in de lobby. Ze stond wat verdacht opgesteld bij de meterkast. Ze was ergens mee bezig. In eerste instantie wilde mevrouw Zomers niet met Marie praten en zei dat hij altijd op de meest onmogelijke tijdstippen stoort. Daarnaast had mevrouw Zomers over 5 minuten een afspraak. Een belangrijke afspraak. Een belangrijke afspraak. Met wie? Dat vraag ik me af. Marie wist dit niet. Daar had hij mevrouw Zomers niet naar gevraagd. Hij wilde vooral zijn eigen probleem bespreekbaar maken. Marie, is dat gelukt? Marie vertelde dat het over geld ging. Mevrouw Zomers vertelde dat ze genoeg tijd en geld had gestoken in de promotie van zijn salon. Mevrouw Zomers wilde daar nu mee stoppen. Dat gaat je natuurlijk niet in de koude kleren zitten, hè? Marie liep weg richting de bibliotheek en zou het er zeker niet bij laten zitten. U maakt uzelf wel erg verdacht. Bedankt. Ja. Kort daarna viel de stroom 5 minuten uit. 5 minuten. Beelden van de bewakingscamera's werden donker. Toch zijn de volgende beelden nog vastgelegd. Let op. Benjamin treedt de lobby binnen en steekt een paar kaarsen aan om te kijken wat er aan de hand is. Op het moment dat hij met zijn hoofd in de meterkast zit, voelt hij een koude bries, alsof ineens een deur of een raam opengaat. Niets vermoedend gaat Benjamin verder met het vervangen van de kapotte stoppen tot de verlichting weer aanspringt.
Dan ziet Benjamin het lichaam van mevrouw Zelfs. Haar bovenkleding onder het bloed. Verstijfd blijft Benjamin staan. Een moment van aarzeling. Wat nu? Roepen en daarmee de verdenking op zich laten? Iemand anders mocht dit klusje klaren. Benjamin ging snel terug naar zijn gasten. Dit waren dus de bewakingsbeelden. Zeer verdacht, kunt u met zekerheid wel stellen. Volgens betrouwbare bronnen heb jij rond 21:30 bij de ingang van de bibliotheek een lijst bijgehouden om iedereen te controleren. Ben je nog iets verdachts tegengekomen? Niets vermoedend gaat Benjamin verder met het vervangen van de kapotte stoppen tot de verlichting weer aanspreekt. Dan ziet Benjamin het lichaam van mevrouw Zelfs. Haar bovenkleding onder het bloed. Verstijfd blijft Benjamin staan. Een moment van aarzeling. Wat nu? Tom maakte duidelijk dat hij bij de ingang van de bibliotheek met een controlelijst de tijdstippen bijgehouden heeft van het naar binnen en buiten gaan van alle personen. Hij vertelde daarop verdachte zaken te zijn tegengekomen. Hij vertelde onder meer dat rond 21:45 de stroom uitviel. Wat hij ook vreemd vond, was dat Benjamin en Bella wel de bibliotheek binnentraden, maar nooit meer naar buiten waren gegaan. Benjamin was daarentegen als een van de eerste in de grote zaal. Tom maakte duidelijk dat dat in theorie onmogelijk moest zijn. Ook viel hem op dat Marie zo laat, 21:45, de bibliotheek binnentrad. Dank u. Zeer bedankt voor deze informatie. Zometeen geef ik elke groep de controlelijst welke Benjamin heeft opgesteld. Op deze controlelijst staan tijdstippen vermeld. Misschien hebben jullie er wat aan om wat verder in het proces te komen en zo de moordenaar te ontdekken. Ik leg nu even kort de regels voor ronde 2 uit. Jullie gaan zo meteen weer opnieuw de personen interviewen. Deze manier proberen we natuurlijk de dader achter te halen. Dit vullen jullie in op rondeblad nummer 2. Weer 20 minuten en dan die weer samen. Na deze 20 minuten hebben jullie de tijd om het blad in te vullen en daaruit een conclusie te trekken. Na de tijd zullen wij zien, zal ik controleren wie er het eerst bij in de buurt zit of zelfs wie de moord heeft geraden, de moordenaar heeft geraden. Ik wens jullie veel succes. De controlebladen komen nu jullie kant. Blijf even zien. Ja. Goed, als iedereen zijn plaats weer heeft gevonden bij de juiste tafel, zal ik nu graag gaan uitleggen hoe wij dit mysterie tot een oplossing kunnen maken. U heeft net de tweede ronde kunnen spelen. Hierin heeft u opnieuw de personen kunnen interviewen, de verdachte kunnen interviewen.
Jullie krijgen zometeen precies 4 minuten de tijd om een slotconclusie te trekken. Daarna verzamel ik de briefjes en komt de echte moordscène aan bod, wat er echt gebeurd is. Vanaf nu exact 4 minuten. Dames en heren, we moeten de laatste hand te leggen aan de conclusie. We komen de conclusies nu ophalen. Dank jullie. Terwijl de score wordt berekend, kunnen jullie zien wat de bewakingscamera als laatst heeft vastgelegd. Dit is wat er precies die avond is gebeurd in het hotel in de Krasnodar. Net voor 8 zette Bella de deur van haar suite 13 op een knie. Ze nam plaats in het romantische zitje bij de haard. Vanuit de gang hoorde ze iemand aankomen lopen. Er werd 2 maal geklopt en de deur ging langzaam open. Een elegante man met zwart haar, bruine ogen en een sportief figuur stond in de deuropening. Hij stelde zich voor als Valentino. Kom verder, zei ze. Om het ijs te breken schonk ze een glas champagne in. Ze vertelde wat over de geschiedenis van het hotel. Valentino zette zijn glas weg, tilde Bella op en droeg haar naar het bed, waar hij haar gepassioneerd begon te zoenen. Plots vloog de deur open. Bella zag een verblindend flitslicht. Mevrouw Zomers stond foto's te maken. In een reflex trok ze een zwart laken over haar heen, maar het was al te laat. Ze had 3 foto's van ze gemaakt. De foto's moesten boven tafel komen, anders stond zijn carrière op het spel. Valentino vertrok en zei dat hij de foto's terug wilde hebben. In eerste instantie hechtte ze niet zoveel waarde aan de dreigementen van Valentino, totdat maffia-types Bella lastig vielen en haar zelfs met de dood bedreigden. Bella maakte een afspraak met mevrouw Zomers om te onderhandelen. Net voor het jaarlijks overleg om 21:25 spraken ze af in suite 13. Hier was het rustig en werden ze niet gestoord. Mevrouw Zomers stond die dag klokslag 9:15 voor de deur van suite 13 op Bella te wachten. Kort daarvoor had ze in de meterkast een aantal stoppen laten springen om het licht uit te schakelen. Zo zorgde ze ervoor dat niemand iets door kon hebben van hun ontmoeting. Toen het licht uitviel, verliet Bella de bibliotheek om richting haar suite te gaan. Mevrouw Zomers stond haar op te wachten en sprak Bella toe. Ze vertelde dat ze uiterlijk volgende week, vrijdagmiddag om 12:00, 3 ton op haar privérekening in Zwitserland wilde ontvangen. Bella wilde niet betalen. 3 ton was zo'n beetje alles wat ze bij elkaar had verdiend de afgelopen jaren in het hotel. En wie verzekerde haar dat de chantage daarna zou ophouden? Ze zag geen uitweg en pakte een kandelaar die tegen de muur stond en stak mevrouw Zomers zo hard als ze kon. Mevrouw Zomers probeerde nog weg te lopen, maar halverwege de lobby stortte zij neer. Bella gooide de kandelaar in de gracht en belde zo snel als ze kon naar de gastvrouw van het hotel. Bella vroeg haar een glas wijn te bezorgen in haar suite. Dit deed ze om te laten lijken dat ze niks met de moord te maken heeft gehad en de gastvrouw verdacht te maken.
Niemand kan door de lichtuitval gemerkt hebben dat ze ooit de bibliotheek verlaten heeft. Of toch? Dit is het dus daadwerkelijk gebeurd die nacht. Van verschillende kanten hoor ik nu enig rumoer. Dit kan betekenen dat u het goed heeft of juist fout heeft. Ondertussen zijn wij nog steeds de scores aan het berekenen achter. Het is spannend wie natuurlijk de winnaar gaat worden. Het gaan enkele groepjes aan op. Ondertussen gaan wij, verzoeken jullie, alles die op de tafel ligt even te verzamelen. Alle papieren, alle snippers. Dit scheelt ons later een hoop werk. Goed, nu inmiddels dat allemaal verzameld is, vraag ik u over de aanwijzingen. Marie. Wat kan niet? Volgens mij wordt dit ook nog bij de politieonderzoek, hè? Zit het niet goed? Oh. En mijn jasje dan? Nu we toch bezig zijn. Ja. Weet je, ik vind aan deze broek wel een beetje hoog water hebben. Hè? Als ik hem goed op mijn kont doe, zie je dat? Zie je? Is het nu een beetje beter? Waar naartoe? Naar mijn salon? Moet ik pielen of zo? Ja, maar dan ga ik niet aan beginnen hoor. Nee, dat vertrouw ik niet. Oh, neem je het mee naar het podium toe? Iemand op gaan zitten? Zo'n ambtenaar in functie, jongens, dat is wel zwaar natuurlijk, hè? Ik bedoel, overdag door de stof en al die gebouwen, al die boeven vangen, soms doorsloten en zo. Ja, dat kan allemaal op zich, op zijn tijd kan hij wel wat gebruiken, hè? Dat is, daar ben je... ja. Zo, hé. Doe het wel voorzichtig. Ik weet niet of ik het wel hier helemaal mee eens ben, Marie. Het is wel mijn haar, hè? Zit het nu beter dan, publiek? Lijkt het een beetje nu ook? Het is een beetje... Ja. Volgens mij mis je hier een lokje, hè? Ah, kijk, ik heb mijn plicht proberen. Dankjewel. Vriendelijk bedankt. Fixeren. Volgens mij kun je hier wel een kap met doodbranden van zitten nu op. Ja, dank je. Nou, dankjewel, hè. En, oh.
Daar valt mijn pistool vanaf. We zetten op rekening van het Rijk. Die heeft toch genoeg. Zo, nu kan het goed voor de dag komen. Vind je? Ja. Ja, dat zal ik even doen. Ja, ik voel me echt wel beter, zeg maar. Goed. Dan gaan we nu weer over naar de orde van de dag. Tafel 18. Groepje 8. Heeft 1 punt. Voor het juist benoemen van de... Voor het juist benoemen van de motief. 7 heeft 3 punten. Groepje 9 heeft 14 punten. Groepje 15 heeft het helemaal goed. Klopt, hè? Groepje 12 heeft het goed. En dat was het. Groepje 12 en groepje 7 zijn de winnaar van dit spel. Die hebben het helemaal compleet goed. Natuurlijk was ik al lang met deze conclusie gekomen. Ik wil als eerst alle personages een hartelijk applaus geven. Ik begin voor aan. Mari, wil je als een Jenny. Het meisje is voor de zitting. We gaan nog wel beginnen. Dan hoor ik nu Bel op het podium. Applaus voor Bel alsjeblieft. Gevolgd door Benjamin. Ook Tom verdient een applaus. Ja, dat is Tom. In dit rijtje mis ik ook nog Valentino, de lover van Benjamin. Applaus voor Valentino. En de persoon waar dit allemaal om draaide, dat is mevrouw Zomers. Alsjeblieft, applaus voor mevrouw Zomers. Daarnaast ook een woord van dank aan de mevrouw van het licht en het geluid. En dit alles werd mede mogelijk gemaakt door de heer achterin. Applaus voor de Ik hoop dat jullie genoten hebben van dit spel. Leuk vertier, onder andere. Ik wens iedereen een hele fijne avond. Natuurlijk kunt u nog terecht voor een consumptie in de kantine. Gelieve, wat ik eerder op de dag of eerder op de avond ook heb gevraagd, even de briefjes op een hoop schuiven, zodat het zo meteen ons heel veel werk scheelt. Nog een hele fijne avond en bedankt.